Welkom bij Ludiek. Leuk dat jullie weer kijken. Ik dacht, ik ga jullie vandaag een paar van deze labels eventjes laten zien. En, oh ja, leuk. Ik had nog een paar kleine stempeltjes gemaakt. Dus ik moest natuurlijk even proberen. Ik wilde ze eigenlijk nog niet laten zien. Maar toen dacht ik, oh, het is gewoon te leuk. Dus kijk, ik had dus deze komen nog in het assortiment. Vier kleine stempeltjes, niet zulke grote letters. Helemaal leuk. En nou, jullie waren al hartstikke leuk bezig met al die andere kaarten. En nou ja, ik vond deze ook wel leuk. Simpel en eenvoudig, dus voor iedereen goed te doen. Wat heb ik gebruikt? De Roots stempelkussen. Ik heb deze stempel gebruikt. Die is alleen op in mouten te verkrijgen, niet op hout. En dan heb ik deze tekststempel gebruikt. En die is te verkrijgen op hout en unmounted. En dit komt eigenlijk uit het pakket Jij. Dus die zijn allemaal super leuk, ook voor achtergronden om te gebruiken. Dus dan gaan we even starten. Even alle spullen aan de kant leggen. Even kijken, ik ga werken met aquarelverf. Aquarelverf die gaan we gebruiken op mijn stempel. En wat heb ik gedaan? Ik heb een aantal stroken papier gesneden van 5,3 centimeter breed. En de lengte is 21 centimeter. Dus ja, als ik hem zo hou is de breedte 21 en de hoogte is 5,3. Dus hij kan gewoon uit een A4 kun je eigenlijk zo allemaal stroken snijden. Dat is gewoon super leuk om te doen. Zo maak je op een hele eenvoudige manier eventjes je labels. Ik vouw een strookje dubbel. Ik leg hem neer. En dan moet ik even een papiertje zoeken om eronder te doen. Want anders zit bij mij alles weer onder. Ik gebruik mijn roetstempelkussen. Maar die ga ik heel licht beïnkten. Dus je ziet het bijna niet. En dan gebruik ik hier de... Even kijken wat ik nou weer had gebruikt. Deze tint werk ik nou mee en dat is de 408 van Van Gogh. Aquarelverf is altijd heel goed gepigmenteerd, tenminste als je goede kwaliteit hebt. Ik doop mijn penseel een beetje in het water. En dan, ik zal mijn paletje omdraaien, want dat werkt wat makkelijker. Ik hier wat op afdoen. Nou, het is een beetje kijken met hoeveel water je moet werken. En ik vind het leuke van dit dat je dus nooit weet wat er ontstaat. Het wordt elke keer weer een verrassing. Dus ik weet dat jullie allemaal van controle houden. Maar hoe leuk is het niet om dat gewoon een keer los te laten. En dat gewoon op je stempel te gebruiken. En als jullie zoiets hebben van nou het is... oh jee, zonde van mijn stempel, helemaal geen enkel probleem. Want je kunt gewoon, als je op een doekje even wat water doet, dan maak je gewoon daarna zo je stempel erop schoon. Dat is helemaal geen punt. Nou, ik ga nu mijn stempel afdrukken. En dat is echt wel een paar keer oefenen. Maar ja, het is maar papier, hè? Dus het maakt helemaal niet uit. Is het niet mooi, gooi je het toch weer weg. Tenminste, als je niet zo heel duur papier hebt. Nou, je kunt een doekje met water wat nat maken en dan kun je gewoon je stempel hierop schoonmaken. Nou, die van mij die is nou niet nat het doekje. Ik heb er geen water op gedaan. Ik moet altijd even zoeken met de ruimte en wat ik dan weer in beeld heb, zodat het weer handig werkt. Dus dat is altijd een beetje kijken. Ik heb hier een doekje erbij. Nu kun je met je penseel die je niet te nat maakt, kun je eigenlijk zo de blaadjes vullen of wat uit laten lopen. Dus ik heb een penseel die ik alleen een beetje nat maak en ik gebruik de inkt of de verf. Je kunt het trouwens ook super leuk doen met die kleine pigmentinktjes van ons. Die lopen ook zo goed door. Kijk, en nou kun je het alleen wat kleur zo geven. Nou ga ik met een geel tint. Ik moet helemaal wennen, want dan heb ik mijn paletje omgedraaid en dan weet ik niet automatisch waar de kleuren zitten.
Mijn penseel heb ik in het water gedoopt. Ik doop hem hier weer in en dan ga ik eigenlijk alleen zo hem wat kleur geven. Nu maak ik hem weer schoon. Ik zet mijn paletjes terug. En ik vind eigenlijk een roze tint wel mooi. Ik moet het toch even keren. Even kijken, dan kan ik automatisch de kleuren pakken die ik mooi vind. Ik heb hier een beetje roze tint. Ik zal hem iets naar voren halen, kunnen jullie dat wat makkelijker zien. Ik doe hem weer hier af op mijn paletje. En nou ga ik er eigenlijk hier wat overheen. Dan ga ik hem hier wat diepte geven. Nu pak ik de verf wat puurder. Kijk, dus ik ga dit stuk aanzetten. Ik pak hem hier gewoon met veel minder water, want er zit eigenlijk nog water hier op de bloem. Dus dat kan ik gewoon gebruiken. Ja, en hij wordt gewoon elke keer weer anders. Nu maak ik mijn penseel weer schoon. En wat ik nu ga doen, is vanuit een wat droge penseel, kun je hem eigenlijk, kijk, kun je hem heel mooi zo naar onder trekken. En wat doe ik dan ook nog, als je je penseel een beetje draait, dan krijg je hier wat dunnere lijnen. Zo, zie je dat? Dus dan kun je hem zo heel mooi naar beneden, een beetje in de vorm van het blad, door laten lopen. En anders dan wordt het mij zoveel. Kijk, hier krijg je wat lichte lijnen. En dan kun je best heel dun werken. En dan ga ik nu met een beetje water weer, met mijn penseel, doop ik in de inkt, niet te veel water. Maar je zult zien dat als het weer een beetje opgedroogd is, dan lopen die kleuren altijd iets weg. En ik vind het wel mooier als het weer wat feller is. Dus dan ga ik gewoon hier, ga ik hem weer iets donkerder aanzetten. En dan laat ik het water ook weer zijn werk doen. Kijk, en als hij nou straks opgedroogd is, dan wordt hij hartstikke mooi. Doop ik mijn penseel weer in het water, want er zit nog heel veel kleur aan. En die ga ik hier even wat eraf halen. Dan kan ik, kijk, dat is toch best wel weer veel. Zie je, en ik wil hem niet zoveel, dus ik maak mijn penseel weer iets schoon. Om hier iets lichter. Kijk, hier heb ik nog zoveel aan mijn penseel dat ik rustig hier hem zo weer kan pakken. Ik ben zo geconcentreerd bezig dat ik eigenlijk dan vergeet om te praten. Dan pak ik nu weer een beetje een bruin tint. Die maak ik schoon. Nou kan ik hier heel dun ik denk van echt dat jullie met heel weinig verf moeten werken. Kijk, nu zie je dat je de buitenkant van die bladeren, hier ga je een beetje diepte geven. Zo ook deze kant. En kijk, hier krijg je ook weer wat meer diepte erin. Dan volg ik hier de, echt als je penseel draait zo, dan krijg je een hele dunne lijn eigenlijk. Nou, dan moet je misschien, dan kan je nog iets vanuit dat donkere laten doorlopen. Kijk, dan laat je hem hier nog vanuit deze verf, want er zit eigenlijk nog heel veel. Laat je hem nog wat doorlopen hier. En hier kun je dat ook doen. Ik moet hem even draaien, want anders zie ik niet zo goed wat er gebeurt. Kijk, dan ga ik hem hier een heel klein
Dat is net weer hoe het lichtval is. Ja, en zo wordt hij natuurlijk elke keer anders, want ik kan geen bloem hetzelfde schilderen. En dan ga ik nog met een heel klein beetje. Hier vind ik het nog wel mooi dat er wat bruin zit. Je ziet eigenlijk dit hele stuk krijgt tot diepte. En ik weet niet of je het goed kan zien, maar misschien kun je het zo beter zien. Dat je dan, hier krijg je zo wat diepte door, door deze lijn erin. En dan probeer ik straks ook met een heel klein lichtje bruin die lijn te doen. En zo ook hier een stukje schaduw naar die kant. Dus zo probeer ik eigenlijk de schaduwkanten er wat meer in te krijgen. En dan kan ik, kijk, dan zet ik gewoon dat blad nog iets meer aan eigenlijk. Dat doe je ook weer door je heel licht te schilderen. Kijk, hier heb ik hem wat meer gedaan. Kijk, nou, dan kom ik hier nog een beetje. Hier nog een beetje. Nou, dan vind ik het ook wel mooi dat hij niet heel veel heeft. Wil je nou nog wat mooier door laten lopen? Dan kun je altijd nog met een beetje water. Kijk, kun je hem gewoon nog vermengen. Want door alleen water en wat rondjes te draaien, krijg je hier... krijg je hem weer wat egaler als je die lijnen niet zo heel erg mooi vindt. Kijk, ik zal het even wegwerken voor jullie. Zo, deze ook. En nou wil ik hem hier toch nog een beetje donkerder hebben. Dus dat is eigenlijk dat ik weer een nieuwe laag hierop breng. En dan gebruik ik niet heel veel water erin. Dus ik, kijk, ik ga zo, dan laat ik dat weer opdrogen. En zo gaat hij steeds meer... leven, wil ik hem toch nog een heel klein beetje rood hier erin hebben. Dan zorg ik dat mijn penseel weer wat droger is. Dan pak ik heel licht de verf. De pure verf, zeg maar, uit dat wat ik net met dat water heb gedaan. Kijk hoor, zo uit het midden. Nou vind ik hem eigenlijk vind ik hem wel mooi. Het enige wat ik nu nog even doe. Nou jongens, het kind kan er was doen, want het is hartstikke simpel. Kijk niet naar mijn stempel, want dit was een proefstempel. En die had ik gebruikt om even te kijken of, of hij wel mooi afdrukte. En of ik de tekst allemaal wel mooi vond. Dus ik ga deze nu hier neerzetten. En dan vond ik deze stempel wel erg leuk erbij. Dat is trouwens Hallo. En... nu moet ik goed beïnkten, want je ziet dat dit wat dichte letters zijn. Dus ik hoop maar weer dat hij goed afdrukt. Kijk. Nou, en dan heb ik een hartstikke leuk label heb ik klaar. En wil je nou... ik heb altijd nog een modelletje gemaakt. Kijk, dit. Leg ik dat er even onder. Knip ik even zo de twee hoekjes af. En dan heb ik gewoon mijn kaart klaar. Wil ik er nog... ja, dat is ook weer super. Ik heb deze nog nou net weer aangeschaft en gekocht. Het voordeel is dat er hier verschillende diktes in zitten. Die kun je hier zien. Ik heb ze nou in de webshop gezet. En dan zet ik hem erop en dan maak ik hier alleen even een gaatje in. Nou, hoe leuk is het niet om zo simpel eventjes je labels te maken. Dus als ik wil, kan ik deze... nu heb je helemaal geen malletjes voor nodig. Dat doe je gewoon even met de schaar. Even zo, even zo. Nou, dan heb je toch iets leuks eigenlijk klaar. Gaatje erin, dat kan ik wel eventjes hier doen. Nou hield ik hem niet vast, dus nou draaide mijn blad. En dit was een beetje nat, dus ik moet het gaatje eruit halen. Maar kijk, nou dan heb je toch een hartstikke simpel leuk kaartje klaar. Nou, ik wens jullie er heel veel plezier mee. Het zal vast wel goed komen. En ik had nog bedacht, maar dat ga ik in een volgend workshopje doen... om even een mapje te maken, hier al die kaartjes in te doen. Nou, hoe leuk is dat niet? Nou, ik zie jullie vast alweer de volgende keer en heel veel plezier ermee.